Ja, oké, then I go a little bit to the port. Nou, het weer is wat minder geworden. We hebben hier allemaal ijs op de ramen. Je ziet geen reet. Hey Martin. Ja. Mensen vragen wel eens aan mij of ik wil laten zien hoe je op een radar moet varen. Nou, dan hebben die mensen nu geluk, want de expert is aanwezig. Nou, Oerslijn, die houdt nergens weg. Die gaat gewoon natuurlijk volgens zijn lijntje. Ja. Maar steekt er een walvisser van onder zee over, dan zou je toch even aan de hand moeten trekken. Ja. Kijk, nu stuur ik al een heel klein beetje. En je ziet eigenlijk al de bochtenwijzer zowel beneden. Ja, die zit hier. Ja, die zit. Maar dat doen we sowieso op het Amsterdam-kanaal ook, hè? Dat varen we allemaal in het midden. altijd in het. Ja, je denkt wel dat je er verstand van hebt. Maar de brug staat in storing. Dus de brug kan niet meer naar beneden. Nou, we zijn in de Botlek. We lopen net de centrale hulp binnen. Dimitri, can you hear me? Can you look to the front? There must be some wood in the water with the rope. Yeah, they say before the ship, before the other ship, so please watch to the front. Cascade, goedemiddag. Kasten bij 745, 330 diep. Yeah, maybe more to the front. Then I go a little bit to the port. Hij ligt tussen de deuren. Je komt zo uit, hè? Ja, maar Maar dat maakt niet uit. Zie je brengen. Schroef eraf. nee, Ja, nee, schroef eraf. Je weet maar uit. Ja, ik heb meegeschreven. Ik stuur de jongens wel met de pikhuis mee voor als het wel of niet kunnen gebruiken. Nee, schroef eraf. nee, dat werd hier niet leggen. Ja, weer in de touw. Ja, die komt gewoon weer door. Akkoord bij de lengte. Even doorglijden totdat hij... Ja, je bent er voorbij. Oké, nou mooi. Dimitri zei aan de bakboordkant ook. Hè? Aan de bakboordkant lag het wel, zei hij. Nee, het ligt alleen duidelijk aan stuurboord.
goedemiddag. 135 bij 1710 zonder blauw. Helemaal correct. Dat vind ik het pak Oslo's. Maar ik ben er net erbij. Nou, we zijn dus live eruit. Zonder touw in de schroef. Hè? Ja. Maar goed, als ze waarschuwen, dan kan je rustig aan doen, hè? Met die kopschroef ook, hè? En achterop ook, dat niemand zit te wachten dat jij een touw in je schroef hebt. Ja, als je hiermee een touw in de schroef hebt, moet er een duiker komen. En in Antwerpen trouwens, Martin, weet je dat? In Antwerpen betalen Antwerpen de duiker, hè? Dat wist ik niet. Ja, als jij een touw in de schroef hebt in Antwerpen en het komt echt door een touw wat in het water hebt gelegen, dan moet je de havenmeester bellen in Antwerpen en dan sturen ze een duikteam en die halen dat voor je uit, kosteloos. Tenminste, ik neem aan dat het nog steeds zo is. Geen idee. Ja, ja, we zijn schadeloos er doorheen en we gaan op richting Wolkerak. Nou, we zijn bij Tolen. Hier op de kaart is hier de haven van Tolen. En hier leggen wij altijd met de NGO Live. Maar wij gaan ja, nog even een stukje rechtdoor. Dus ja. En we lopen lekker weg, kilometer of 16. En dan gaan we verder het kanaal varen. It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. With every field and rising sea, can hear the sounds of all, and with every change we'll always be where hope's not lost but found. It is all in our hands, it is all in our hands. Nou, het weer is wat minder geworden. We hebben hier allemaal ijs op de ramen. Je ziet geen reet. Hè, Martin? Nee, ik zie geen reet. Nee. Beetje slechter zicht geworden. We zijn bijna bij de Wolkerak. Martin, het windje is ook wat aangetrokken. Ja. Hey Martin. Ja. Ik kwam net beneden vandaan, hè. En ik zeg, joh, jongens, Martin die eet geen kardasmenu. Verklaar dat eens. Want ik zei tegen de jongens, nou, ik geloof niet dat Martin shawarma gaat eten. Nou nee, ik eet wel shawarma, Ja. maar in de vorige vlog zei ik al, ik heb natuurlijk vroeger ook samen met Erik gewerkt. Ja. Ja, en een keertje, daar heb ik gewoon letterlijk een shawarma vergiftiging opgelopen. Want dan krijg je gewoon 24/7, word je helemaal kapot gevoerd met shawarma. Ontbijt, middageten, 's avonds. Ja, dat is ja. niet te geloven. Nee hoor, geintje maar. Ja. Erik is nou helemaal van de shawarma, dus ik zeg ja, als ik shawarma krijg, zeg ik altijd kardasmenu. Ja, maar ja, ik ben aan de lijn, dus ik eet wat anders. Maar het is kipshawarma, dus het is ook lekker gezond voor je, ja. lekker gezond voor je buikje. Ja, daarom. Maar knoflooksausje bij zit, dat vind ik het goed. Dat denk ik wel. Dus. Nee, ik eet mijn eigen eten. Van kip met roerbakgroenten. Ja. Ja, het is niet anders. Hé, maar schiet lekker op.
We zijn, ik zie het eiland daar een bak moet al komen. Nou, buiten niet, want je ziet niks buiten. Vaart hier nog een coaster van de Rembrandt voorbij. En ja, het is wintersweer vandaag. Ja, maakt niet uit. Hè? Je hebt toch radar? Ik heb een radar. Alhoewel, op radar, als je echt fikse sneeuwbuien hebt, Ja, dat zie je. dan zie je ook helemaal niks, hè? Nee, maar dat valt wel mee. Dan moet het echt windstil zijn en dan moet het echt flink vlokken. Ja. Dan heb je hier nog een regen onderdruk, hè. Dan Ja, kan je nog wel maar iets dan, mee. ja oké, maar dan draai je die open en als het echt harde sneeuwbuien zijn, dan onderdruk je gewoon alles, Dan, hè? ja, onderdruk je alles. Dan wordt het inderdaad godzegende regen. Ja. Waar we tegen Dus het wil niet zeggen als wij in een flinke sneeuwbui zitten, dat we ook wat zien op de radar, hè? Nee, dat klopt. En dat Ja, is- dat is een radar, heel veel mensen, is eigenlijk een soort... hulpmiddel. Dit is een hulpmiddel, nee, maar ik wil dus uitleggen. Ja. Let op, let's say. Nee. Een radar is een soort zaklantaarn. Als je er met een zaklantaarn rondschijnt, overal wat hij verlicht, dat zie je. Maar het object daarachter, dat zie je dus niet. Nee. Nou, en dat is, ga maar inderdaad, als het heel hard sneeuwt met een zaklantaarn naar buiten, dan kom je ook niet ver. Nee, klopt. Dus dat is een beetje het principe van radar. Nou ja, ook met hagelbuien, hè? Flinke hagelbuien. Flinke hagelbuien, Ja. heb je het ook, nou ja, slecht, zo is het niet, maar je hebt gewoon slecht zicht. Ja. Dus Nou ja, we gaan nog een stukje verder. Ja, je ziet het niet zo goed, maar het sneeuwt flink. Ik kwam trouwens van die kant af binnen, maar dat had ik beter niet kunnen doen. Ik had beter de andere kant kunnen nemen. Nou ja, het blijft niet leggen. nou, Boszuid voor de Gibraltar. Ik denk... Oh, Gibraltar, goeiedag. Dat kan 110,44. En zonder blauwe kanaal 78 geweest. Ja, dank u wel. oh. Ja, ik zet hem even harder. Ja, Dan horen we wat, hè? nou ik hoor het toch wel. Ja, jij wel. Ja. Nee. Even kijken hoor. We gaan naar 70. Ik ga nog even naar beneden, ik kom dadelijk wel boven. Maar goed, je krijgt gewoon kadavermenu vandaag. Ja. Dus Ja, kadastermenu. Dus ja. als een beetje ijsbergsalade en een uitje met een beetje geluk. Ja. Dat was vroeger bij Erik zo. Dan werd het zo, als hij haast had, was het een broodje vlees klaar. En had hij geen haast, dan kwam er nog een beetje uit bij en een beetje zwaar. Dus dat lag helemaal aan zijn instellingen. Oh, mijn instelling. Nee hoor. Maakt er wel een geintje van. Kijk, we hadden vroeger op de oude, misschien ook leuk om te vertellen. De oude Gibraltar hadden we een stuurman, Anton. En die noemen we opa. En die was, die deed altijd wel aardig koken. Die ging dan om een uur of 3 ging die dan beneden de woning in. En dan zette hij zijn salsa muziek aan. En dan 1,5 uur later dan had je wel een 3-gangen menu. Maar en die maakte van alles wat hij kon vinden, maakte hij maar wat. Dus de ene dag, dan aten we opa Retti, de andere kant opa Roni, of opele popa, zoals we dat doen. Dat is een man die bij altijd wel bij is gebleven. Ja, ja, daar heb ik heel lang mee gewerkt. Die is nu met pensioen, die zit op Kaapverdië. Ja, Die is bij mama thuis. Big Mama. Ja. Nou ja. Later. Later. We gaan de sluis in. Al zien we niet veel. Nou, Martin. Ja. Het wordt wit buiten. Alles wordt wit. Ja. We hebben een wit dek. I'm dreaming of a white Christmas. Ja, dat is altijd je voorbij, jongen. Ga maar lekker verder. Het is bijna zomer. Nou, Dimitri gaat naar voren. Ik blijf nog even binnen. Ja. Nou. De brug onderdoor. Dan gaan
we ertussen. Hier is ook alles wit. Alles is wit. Zo. Boing. Zo dan, Martin. Ja. Kijk uit voor mijn lak, hè? Ja, nou. Nou, we leggen weer in de sluis naast dezelfde. Dat is altijd, hè? Ja. Je vaart altijd een beetje achter elkaar aan. De Iseurestad hebben we dat ook al gehad. Ja. Nou, de buurman die gaat eruit. Nou, succes, hè? Ja hoor, gaat weer lukken. Ik ga het lekker naar beneden. Laat eens. Nou, we zijn de sluis uit. Het gaat steeds harder sneeuwen. En we gaan hier de camera uitzetten, want je kan toch niks zien. Hè? Ja, jij wel op je radar. Ik heb mijn radartje, ja. Ja, maar wij niet. Nee. Dus we gaan lekker op je eten beneden. Lekker gedasmenu. En dan zie je elkaar in de botlek. Ik ga het ook even een beetje editen. Hij is weer weg. Ja, ik zal dadelijk wel even koffie komen zetten voor je. Hè? Ah, dat is heel lief. Ja, hè? Nee. Doe je wel je sneeuwschoenen aan? Ja, ik moet oppassen buiten, het is echt glad. Nou, later. Hey, Martin, Hey Erik. ben ik weer. Ja, dat heel de dag in één keer pop en daar is hij. Hey Martin, Ja. mensen vragen wel eens aan mij Ja. of ik wil laten zien hoe je op een radar moet varen. Nou, dan hebben die mensen nu geluk, want... Want de expert is aanwezig. Nou, niet expert hoor, maar... Nee? Nee, het is... Ja, wat moet ik zeggen? Radar. Heel veel doen. Dan heb je ook heel veel ervaring, maar ja, het is niet alleen je radar, maar ook je kennisvaarwater. Waar zit je? Stel dat het echt mistig is, dan zou je toch inderdaad al een beetje moeten herkennen. In de vorm van de rivier waar je uithangt. Ja. Hebben we natuurlijk tegenwoordig, in die jaren hebben we er een Tresco bij. Hè? De TomTom in de auto, de Tresco in het schip, dus dan kan ik ook wel zien waar ik zit. Maar vroeger Ja. had je wel radar, maar had je vaarkaarten. Ja. Dus er was de ene inderdaad, die was wel inderdaad koekeloeren op de radar en de andere die zat ernaast met een vaarkaartje. Ja. Een beetje te vertellen waar je uitging. Ja, tegenwoordig noemen ze dit eenmansbediening, hè? Daar is je Ja. ook voor gecertificeerd, hè? Ja. Dat dus jij alles eenmaal- zelf kan. Dat alles zelf, eenmansbediening, alles zelf kan. Tegenwoordig heb je ook radars, dit radar niet, maar een radar met overlay. Dus dat betekent dat in het radar worden objecten van Tresco, van de navigatie, ook in het radar gezet. Ja, dat klopt. Dat heb ik ook Martin aan boord. Maar dat loopt toch nooit synchroon. Nee, dat is ook allemaal niet zo. Nee. Heel veel schippers zetten het ook uit, geloof omdat het Ja. echt storend is. Ja. Ja, Ik heb liever, net zoals hier, allebei naast elkaar. Maar Martin, Ja. mag ik even tussen jouw benen zitten? Oeps. Ja. Ik weet, ik heb mijn prikkels en gevoelens. Maar omwille van deze vlog, dan zal ik het toestaan. Oké? Ja, dat is goed. Komt u maar. Nee, ik ga even hier zitten. Ja, hier gaat hij op het... Ga ik wat... Als jij je Ja, benen, ja, ja, dan kan ik hier met het plankje even Ga zitten. nou zitten, dat zie ik niet. Zo. Kijk, Kijk, want hier heb je de Tresco. Ja. En daar zit een lijntje op, hè. En dat lijntje, dat is tegenwoordig ook weer... ja. Nou, dat is... Mensen die varen tegenwoordig op de lijntje, dat hoor je wel eens. Nou, dat is dit lijntje. Alleen als hier een schip vaart en ze hebben er geen erg in, varen ze over het schip heen met dat lijntje. Ja, dat is niet de bedoeling. Ja. En dat gebeurt tegenwoordig steeds vaker. Dat ze zo hier over een ander schip heen varen. Kijk, hier zie je nog een schip varen, de Trifos. En die zit naast een lijntje. Maar stel je voor, wij komen hier aan en je zit op je trackpilot en je vaart over dat lijntje heen. Mag Dan ik even jou corrigeren? Ja, dat mag.
Oh, je zit achter me. Ik zit er toevallig achter, ja. Toevallig. Je hebt het over TrackPilot en dat heeft niets te maken met dit lijntje wat nu uitgetekend is. Nee? Nee. TrackPilot is ook inderdaad een lijntje, Ja. maar die is zoveel meter uit de stuurboordwal. Ja. Ja, dus dit lijntje is in het midden, om te laten zien dus welke kant je op moet. Ja, welke route? Het is een routelijntje, maar van een TrackPilot zit dat lijntje beduidend meer aan je eigen kant. Ja. En het schip volgt inderdaad het lijntje. Dan heb je ook 2 GPS-ontvangers nodig in plaats van 1. Ja. Maar dat lijntje, dat zou je kunnen verzetten. Dus stel, ik vaar en hij zit 50 meter uit de kant. En ik wil hebben dat ik bijvoorbeeld 30 meter uit de kant wil. Dan kan ik inderdaad via het bedieningspaneeltje kan dat lijntje opschuiven. En dan schuift het schip ook op. Ja. Heel veel mensen zeggen, ik vind dat Tresco helemaal niks. Nou, ik heb ermee gevaren. Ik vind het geweldig. Oké. Uiteraard moet je blijven opletten. Ja, het is niet zo van, je drukt een knopje en dan gaat hij. Ja, zo werkt dat niet. Nee, blijf wel opletten. Maar het vaart veel relaxter. Maar ook bijvoorbeeld in de mist. Maar je hebt het over een knopje. Hè? Dat is een soort alarmknopje, elke 5 minuten gaat het alarm. Maar ik heb ook gehoord dat het knopje gewoon kan overbruggen. Er zijn kennelijk systemen waarbij je dat knopje overbrugt. Nou, dan ben je heel dom bezig. Ja, maar ze doen het wel. Maar goed, dat is op hun eigen risico. Ja. Dat is overduidelijk. Maar ik persoonlijk, ik vind dat TrackPilot, het vaart relaxer. Kijk, stel je zit in de mist. En ik moet bijvoorbeeld, ik zeg maar wat, van Amsterdam naar Antwerpen, wat deze reis ook was. Ja. En ik zit inderdaad dan 12 uur op die radar te kijken. Nou, dan als we dan eenmaal in Antwerpen zijn, dan heb ik lasogen. Ja, dan heb je gewoon pijn, dan krijg je gewoon pijn in je kop van. Ja, Want omdat je constant op het radar op een beeldje zit te kijken. Op het beeldje, en je moet je koers aanhouden. Ja. Nou, dat doet die TrackPilot voor je. Ja. Het is gewoon veel relaxter. Ja, dat geloof ik wel. Het is ook veel rustiger gewoon. Ja. Dus onze collega Johan die vindt het helemaal niks, zo'n TrackPilot. Maar dat komt omdat hij er nooit mee gevaren heeft. Nee, dat is waar. Je moet er eerst gewoon een paar keer mee varen en dan je mening geven. Ja. En heel veel die er met TrackPilot varen, die vinden het gewoon relaxed. Het is alleen, het is niet zo dat dat ding automatisch vaart. Want je moet er gewoon bij blijven. Ja. Je moet gewoon direct kunnen ingrijpen. Want die TrackPilot, of die koerslijn, die houdt nergens rekening. Die gaat gewoon natuurlijk volgens zijn lijntje. Ja. Maar steekt er een walvis of van onder zee over, dan zou je toch even aan de hand moeten trekken. Ja. Want zo zit het nou eenmaal in elkaar. Hij wordt in. Ja. Maar op een jacht zit ook een radar, hè? Maar, Ja. niet deze kwaliteit. Dit is goedgekeurd, hè? Voor de binnenvaart. Ja. Maar wat er vaak niet op een jacht zit, dat is een bochtaanwijzer. Juist. Dat is deze. Die bochtaanwijzer die geeft zeg maar jouw koers aan. Nee, je koers die geeft Je graden in de bocht. De graden in de bocht, ja. Dat is een... Want stel je voor, we zitten hier dadelijk, hè. Dan moet je gaan sturen. Ja, en dan zie je daar En dan de bochtaanwijzer, zie je de bocht. graden. Dan zie je de bochtaanwijzer, zie je draaien. Hoe harder je, hoe zeg je dat? Ja. Hoe scherper je de bocht neemt, hoe meer. Kijk, nu stuur ik al een heel klein beetje en je ziet eigenlijk al de bochtaanwijzer zowel beneden. Ja, die zit hier. Ja, die zit. Nee, dat is niet de bocht, daar hebben we de roerstand aanwijzer. Oh, wacht even. Dat is, maakt niet uit. Oké, dat is één, maar in het radar zit die ook. En dat zit bovenin. Ja, die zit hierboven. Juist. Hier. En daar kan ik inderdaad zien, de bochtaanwijzer, maar ook inderdaad stand van, hij vaart nu als het ware wat wij noemen op de automatische piloot. Ja. Dus dat betekent dat hij, die registreert de draaiing van het schip. Nu kan je het goed zien. Nu kan je het goed zien, zie je het? Nu ga ik die bocht maken. Ja. En de draaiing van het schip, en dat is zelfs ook in een vliegtuig, Ja, dan heb je ook een soort kijk. vliegrotol. Zie je, dan zie je het. Je gaat nu 20 graden door de bocht heen. Ja, maar ik blijf niet 20 graden, want dan zit ik in de kant aan. En dat is ook weer niet de bedoeling. Nee. Ik
stuur dadelijk weer langzaam terug totdat hij weer recht in de rivier zit. Maar zonder deze bochtaanwijzer kan je niet op dat radar varen, want dat is gewoon niet te doen. Uiteindelijk wel, als je heel veel, niet om arrogant te zijn, maar Ja. ik vaar al heel lang op radar. Ja maar, net zo lang als ik zeker. Oké, dit onderwerp slaan we nu over. Nee hoor. Nee, maar op een gegeven moment dan zie je ook op je radar met je koerslijn ten opzichte van de wal Ja. dat je schip draait. Ja, want nu zie je hem draaien, hè. Hier zit er eentje voor ons. Ja, Hier. die gaan we dadelijk Dus- oplopen trouwens. Dus je gaat daar net zo lang draaien totdat je achter die man zit, hè. Met je Ja. lijntje. Ja, En dan zit je ook weer recht zo ja, op de koerslijn. ja, juist. Sam, de 3 jaar niet goed houden. En ja, Je zit weer aan. kijk, nu Maar ik zit nog niet recht in de vier. Ik zit een beetje te veel, nou niet te veel als stuur. Ik zit als stuurboordkant. ja, Maar ten eerste heb ik nagenoeg geen tegenliggers. nee. En het liefst zoek ik altijd een beetje het midden op. Ja, dat Ja. pak ik ook meer stroming. Ja, maar dat doen we sowieso op het Amsterdam-kanaal ook, hè. Dan varen Ja, we allemaal dan in het vaar ik ook midden, altijd in het midden. totdat er iemand komt en dan gaan we En dan ga je een beetje aan de kant, zodra hij voorbij is, ga je weer terug naar het midden. Ja. Ja. Maar nu heb ik eigenlijk alleen eentje voor me. Nou, die loopt, even kijken, zeg ik het goed? Oh, die loopt nou ook in één keer 18, hier liep die 15. Ja, dat is deze. Ja. Nou, dan denk ik niet dat we hem nog inhalen, maar ja, dat zien we dan. Nou, dat doen we ook niet. Maar goed, dan gaat het lijntje verplaatsen. Hè? Ja, En dan ja. hou je hem weer recht. Maar op het moment dat je iets gaat sturen, gaat hij tegensturen. Dus als jij... hij laat de draaiing, hij stuurt niet tegen. Nee, maar- Hij laat de draaiing van het schip zien. Ja. Maar Ja. als jij hem ineens op 20 graden hebt, hè? Ja, dan gaat En je zet hem op 0, dan gaat hij eerst terug, gaat hij hier. En dan gaat hij hem corrigeren. En dan, gaat hij weer naar 0. Ja, maar Hey, je- Martin, je zit gewoon door mij te praten, hè? Ja, omdat je het verkeerd aanlegt, schat. Ja? Je denkt wel dat je er verstand van hebt. Je wijst de bochtaanwijzer aan en het is de roerstand die corrigeert, niet de bochtaanwijzer. Ja, nee, dat snap ik. Maar de bochtaanwijzer die corrigeert alles. Dus, Helemaal mooi. Nou, ja. op naar de botlek. De motortjes lopen goed. Ja. Maar dat kan nog prima. En die ook. Nou. Ja, Martin vaart altijd met de dekverlichting aan. Ja, vind ik prettig. Vindt u leuk? Nou nee, wel als het echt, kijk nu niet, zeker met die stil niet, maar Ja. als het echt een donker nachtje is en je ziet op een kanaal, in Duitsland doen ze de schijnwerpers aan, maar dat hoef ik niet te doen, want de verlichting van het dek, dat ligt een heel klein beetje de wal op. Ja. En als je, ja, dan zie je gewoon meer de wal, hè, in ieder geval een kanaal, Amsterdam-Rijnkanaal of zo, dan dat je verlichting uit hebt. Ja, klopt. Nou ja, we hebben het Dus- weer gezien. Ik ga weer tussen je benen vandaan. Ja. Vond je het lekker? Ja, nou dit was het journaal van Erik en Martin. Goedenavond. Doei. Doei. Nou heb ik even een kleine discussie met mijn collega Martin. Maar misschien weten jullie het antwoord. Martin en ik hebben allebei een radarpatent. We zijn opgeleid om op radar te varen. We hebben daar diploma's voor. Maar Martin zegt, ja, ik mag zomaar met een jacht op een radar mag ik varen. Maar ik denk niet dat dat mag. Ik denk zelf dat het radar aan boord ook goedgekeurd moet zijn voor de rivieren. Denk ik, hè. Ik weet het niet echt zeker. Ik zag pas een stukje in Varen doe je samen. En daar kon ik totaal niet vinden of dat mag. Er stond in alleen maar, de man moet een radarpatent hebben. Ja, die hebben wij. Maar als het radar nou niet goedgekeurd is en je hebt geen bochtaanwijzer, mag je dan op radar varen? Laat het even weten in de comments. Ik ben benieuwd. Ik kom er niet uit. Ja? Jij wel? Huh? Nee, ik sluit me aan bij Erik. Oké. Ja, Nou, ik mag dan inderdaad met dit radar varen, maar omdat deze gekeurd is. ja. En op een jacht, ja, geen idee.
En zijn nu überhaupt jachten met een gekeurde radar? Laat het even weten. Ja. Zet het even in de comments. Laten we op naar de Botlek. Nou, we zijn bij de Spijkenisse. Hier zie je de flats van Spijkenisse. Maar de brug staat in storing. Dus de brug kan niet meer naar beneden. En dan komt er een duwvaart, die komt uit het kanaal. En die moet wachten tot wij voorbij zijn. Dus ja, pech voor die man. Ja, die brug die blijft omhoog. En dan staat niet in zijn vergrendeling. Dus je mag er niet onderdoor. Ze zijn bang dat hij naar beneden valt. Ja, stel je voor dat hij aan het dek valt. Zo, als hij naar beneden komt. Ja, nou inderdaad hoor. Dan is het voltooid verleden tijd hoor. Dat is Ja, dan breekt hij gelijk door de midden. Ik wou dat zeggen. Maar die brug die staat open. Omhoog. Dat is ook wel lullig voor al die mensen die met de auto daarvoor staan. Ja, wij gaan hier door de Oost en de Westerse Strem. Er staat ook dubbele licht op. Ja. En dan gaan we door de Botlekbrug en dan gaan we een bakmet uit naar de Botlek. Maar de slagbomen staan wel open op de brug, dus je Ja. kan doorrijden. Ja. Geen risico. Ja, ik zie het ja. Er staat een slagboom open. Ja, misschien staat hij open voor de monteur. Zou natuurlijk kunnen. Nee, ik zie geen auto. Nee. Maar goed, hij staat helemaal omhoog. En hij wil niet meer naar beneden. Ja. Ja, dan sta je dan als automobilist. Ja. Of ze zijn allemaal teruggereden, dat kan ook hè. Ik denk dat ze teruggezien zijn. Ja. Dus ik zie helemaal geen auto staan of Ja, zo. daar zo. Daar. Ja? Oh. Daar. Oh, daar. Ik kon net filmen. Oh ja, er staat een auto. Nou ja, die brug die doet het even niet. Oh ja, er staan allemaal auto's. Nou ja. Horizontaal zeg naar de Hazen. Echt net voor. Richting. Nou ja, die brug zal nog wel even zo blijven staan. Hier aan Bakhoort ligt duwvaart te wachten. Die komt uit het Hatterkanaal. Noven, zeg naar de Hazen. En wij gaan rechtdoor richting de Botlek. De Botlekbrug. Sector Botlek, Gibraltar. Gibraltar, sector Botlek. Ja, goedenavond, komen de Oude Maas uit. En dan voor de centrale geul achterin de openbare stijgersplekje zoeken. Gibraltar, sector Botlek. Nou, geen bijzonderheden. Nee, Niks aan de hand. de weg is vrij. It is all in our hands, it is all in our hands. And we know the change will surely come. Baby, one more trip around the sun. But we'll gather here where land meets sea, where we can be as one. And we know the change will surely come. Baby, one more trip around the sun, and we'll gather here where land meets sea, where we can be as one. It is all in our hands, and we know the change will surely come. This life of time. Nou, we zijn in de Botlek. We lopen net de centrale hulp binnen. En we gaan achterin even een plekje zoeken. Ook dat we een plekje kunnen vinden. Maar dat zal wel goed komen. De meet is.
Nou, Ja, als jullie gaan vragen wat dat is Martin. Ik denk dat ik volgende week naar het ziekenhuis wil brengen. Jongen. Steek er nog eentje op. ik ben allergisch voor man. Cardassen. Nou. Niemand wakker geworden. Nee. We liggen opzij, Dimitri is even touwtjes aan het vastmaken voorop. En dan liggen we vast. Ja, mission completed. Ja. Wel mooi. Nou, we hebben weer een reisje gedaan. Antwerpen, Rotterdam. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Geef een duimpje, abonneer. En net zoals Martin, hè, doe even een petje af. Dan zijn we heel blij mee. En tot de volgende. Oh ja, abonneren. Doei. Doei. Hey, duimpje, abonneren. Doei.